Van harte welkom bij weer een nieuwe weekendsessions. Deze keer vanuit de Westerkerk in Leeuwarden. Mijn naam is Wietske Holthoff en ik ben celliste. Ik ben geboren en opgegroeid in Friesland, in Gersloot, maar ik woon tegenwoordig in Berlijn. Ik doe daar een academie bij het Concerthausorchester Berlin. Ik zal vandaag voor u 4 werken spelen. Het eerste werk is de prelude uit de derde cellosuite van Johann Sebastian Bach. Deze cellosuites van Bach zijn eigenlijk wel de bekendste solowerken voor cello geschreven. Dat is niet altijd het geval geweest. Deze werken zijn gepubliceerd in het jaar 1825 en toen waren er eigenlijk maar een paar cellisten die deze werken kenden. En ze beschouwden ze eigenlijk als een soort oefeningen. Pas tientallen jaren later werden de cellosuites herontdekt door de cellist Casals. Hij vond de partituur van deze werken in een tweedehands muziekwinkeltje in Barcelona en hij begon ze te studeren. In 1936 heeft hij ze voor de eerste keer opgenomen en sindsdien zijn ze eigenlijk niet meer weg te denken uit het cello-solo repertoire. Het volgende werk dat ik voor u ga spelen is van de Spaanse componist Casado.
Casado was een Spaanse cellist en componist uit het begin van de 20e eeuw. Hij studeerde cello bij onder andere Casals. En Casado was zo geïnspireerd door de uitvoeringen van Casals, van de Bach-cello-suites, dat hij besloot een eigen suite te schrijven. Ook kunt u invloeden van Ravel terug horen in dit stuk. Daarna ga ik een stuk spelen van de Letse componist Peteris Vasks. Dit stuk heet Pianissimo en is het tweede deel uit het boek voor cello solo. En Vasks was iemand die heel erg werd geïnspireerd door de natuur.
Afgelopen oktober kwam mijn eerste cd uit. Dit is hem, genaamd Cello Frisienne. Op deze cd staan werken van Friese componisten, zowel voor cello solo als cello en piano. En ik ga nu een kort deel uit de cello-suite van Jochem Le Cointre spelen. En deze staat ook op deze cd. Jochem is geboren in Leeuwarden en hij is jazzpianist en componist. Mocht u meer informatie over de cd willen hebben of mocht u er een willen bestellen, dat kan altijd via mijn website www.wietskeholtrop.com. Hartelijk dank voor het kijken en luisteren naar deze livestream. En ik wens u nog een fijne zondagmiddag.